Muy buenos dias, Marius, guten Morgen. Es ist ein dunkel, aber sehr schön von dir. Heute Nacht war ein bisschen geregnet. Und wir haben nu mexikanische Ries und Burritos, Tortillas mit Schobeln. Und dann wächst einer zu viel zum der Ries merken, so ich will wissen, wie ich kann merken, oder zu sagen, wenn ich habe das. Und dort geht ein kleines Stückchen nach der Ries rein. So, ich will nu de Frühstück. Mexiko, da hat die Schobeln 1x7 die de Weg, 3-mal da. Smarts statt meine Mama 1x die Smarts ab, dann backt die frische Mehl-Tortillas. Und dann fähren die Schobeln gekriegt, und dann hat wir so an der Start 1x so Brot, was wir hatten. Und nu haben wir noch Schobeln Burritos mit mexikanischer Ries. Und der ist so einfach zu merken. Und ich weiß das wissen, so jemand, der glaubt, nach der Früh ist, oh, ich will hier zu merken. Jo, du verstehst das. Check mal, ich weiß wissen, wie einfach das ist. Und da wollte ich vielleicht selbst merken. Aber nu wollte ich das wissen, wie einfach das ist. Du, nu wollte ich mal wissen, was du alles mitgebracht. Das ist sehr, sehr wenig. Was ist der Dachsel hier? Oh, okay. Aber was wir hier haben, ist Heinersuppe, sondern mit Bacaljan Geschmack. Beef, das ist Chicken Bouillon, Tomato Flavor. Und hier haben wir ein Köffel Ries. Da braucht nicht Brot, da wird bloß gekehrt. Und hier haben wir Grubje. Und hier haben wir 2 Köffel Wuta. Das ist alles, was wir wollen brauchen. Das braucht ihr bloß. So viel die wurden Salz. Die da ein bisschen schmecken, wenn das nicht salzig genug ist, dann ein bisschen mehr. Und das ist alles, was der Mann braucht. Nu wollen wir die Kerken, was in Krak wiesen. Okay, nu kijkt mal. Eerste wat we doen is dat we deze ries nemen. Dat is een koffelvol. Je kan dat verdoppelen wat je wil. Zoveel is je wil. En je wil niet wat er maar 2-mal zoveel water als ries. So, we hebben hier 2 koffel water. Ik denk eigenlijk een klein beetje meer als 2 koffel wegen. Dat wil eens mal meer strikken. Dan riech je dat een beetje aan. Dan neem je zo'n Hühnerpulver aus dit. Met zo'n tomate. Dan doen we van ongeveer fangen we met 1 lepelval aan. En dan willen we dat op een kerken brengen. En dan willen we een beetje smaken. En als een beetje meer fehlt, dan doen we nog meer maken. Nu wil ik dat op een kerken brengen, dan wil ik wijzen hoe einfach dat is. Well, nu hebben we het te veel gebracht. Hou de smaak daar gereed en check mal, wat smaak rote teil zit. Die braucht nicht je brood oder ergens wat blauws, te veel gebracht je kerken. Ik wil je wijzen, waar zijn de smaak nachher. Nu kijk mal, die hebben de risicobappen kerken. Ik die gewöhnlich met kalkwater aufhangen. En dan laten we die van ongeveer een stuk 3 minuten oder 4 minuten kerken. En dan denk ik die aufdrehen en dan laat ik die bloß zetten. En dan about 15, 20 minuten laat ik die gaan. Sehr schön. Dan wat je dan doet is dan smaak je den klein beetje. En wanneer er nog meer Salz fehlt, doe je er meer maken, maar dat spreekt uit. Zo, nu laten we dat 3 minuten kerken en dan gaan we het uitschrijven. Ja, nu heeft dat hier wat 3 minuten gekerkt. En dan nemen we drehen dat af. Nu laten we dat bloß zetten voor een stuk 20 minuten en dan is de ries klaar. Zo einfach. In den tijd wat we nog onze ries leren, wat die klaar wordt, dan doen we ons hier een burrito opwarmen. Den hebben ze top gelijk als een taco. Eensje mal wat eensje nog mal doen, is een acte ook. Nu is de ries fijn klaar. Hier hebben we cumin, comino. Dat de Mexicaner mag veel eten, dat er een klein beetje mag peperen, zoveel als ik dat dan blijft. En hier heb ik nog wat na een 3 peterselie, dried parsley. En voor mij eigenlijk dat zo'n start eens mal maakt. Dat is goed is, dat kan je ook maken kerken, dat het past eerst waar je dat kerken doen. En ik denk wat ik had veel hier te zijn, wanneer je rieskerken zit, dan doet je eerst aufspelen, dat je hem 7 en dan de water tegen eraan lopen, dat het meelje dooruit komt. Anders smaakt het een beetje mehlig, maar doet je bloos een beetje aufspelen. Een klein beetje aufspelen de ries en dan kerk je. Ja, check maar wat geen fluffy er is.
En nu wel we eten. Woehoe. Dit wordt dan ons frühstück en middag zijn. Ries, Mexikanische ries. En dit wordt dan Schtrucklaunt ries genannt. Dat is niks als Mexikanische, maar het schmeckt een beetje nu. Burritos met schobelen. En weer wel tijd nog eier te broeden. Maar nu wel we eten. Oké, dan wel we mal eten. Dus ik kan maar zeggen, we zijn dankbaar zijn dat God ons maar gezegend heeft. Die zijn maar opgewekt. Hebben ons maar een dag geschonken. En zijn dankbaar dat we eten kunnen. So, nu wel we eten. En als dat te frühstück is, of te middag, of te ovenkost. Ik gleich heute dit salsa te drinken. Yes. Dat is krak wat de dokter besteld heeft. Op wen is het een lepeltje valt. Krak. Nu wou dit maar smaken. Zoals ik zei, de ries tot hij opspelen. Dat smaakte niet ganz so mehlig, ik had het niet vergeten. Maar dat smaakte wel sehr schön. En we hebben hier citroen en een borreltje. Ik heb eerst nog van jou, dat is niet best erbij hebben. Ik kan er wel een beetje peper maken bij dat ook wel. Dan de schobelen. Ik wil eens zeggen, van der wordt een schöne dag zijn. Zodat die vrouwen daar wat niet schön smaakt, dan geef je er een erop. Dat lijkt erop. Op dan mag je een schöne dag gaan. Oké, kijk mal, hier hebben we een Fleischbaker, een kerker. Dat is hier een disco, dat is 18,5 zal groot. Met een 2 zalen ring erom, daar kan je veel vlees nemen. En nu wil ik nog wezen, we hebben nog een grill en een parilla dort, waar je dort op eens wel. Dan kan je met kool of met hout hebben. Kost is deze dier, dan kan je geld sparen. Nu kan je nog den barbecue zijn, met de parilla erboven. Past ook rijden op, dat is 19,5 zal groot. Kan je veel klapsen op vlees naar de steak. So. Kool naar de hout, $175 weer in wel, weer een nieuwsgericht is hier am winkel. Kan je me een message schicken onder de comments daar bij den video. En hier ist noch ein Disco, der hat nicht den Ring an der Büterkontraum, aber der ist 20 Zoll groß, ein Durchmeter. So, da kann ich auch noch ein Dellfleisch nehmen, das ist $50. So, das ist vielleicht das letzte, was ich das Jahr merken. So, kann ich mir weiten lassen. Du hast der Barbecue noch einmal. Dankeschön und habt einen schönen Tag.